allemaal, super leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Vandaag ben ik met Sophie. Hallo. Nou, sommigen van jullie kunnen haar misschien wel kennen van de weekvlog. Naar Düsseldorf. Ja. En nou, zijn we dus met elkaar in het weekend en zo. Maar toen we eigenlijk in Düsseldorf kwamen we op dit idee. Ja. En toen dachten we, let's do it. Vet leuk. We hebben dus geshopt. De doos laten zien. Ja, we hebben geshopt op Shein. Nou, die zijn wel bekend, hè. De... Morgen! Mega doos. Zij is echt... Waar. Ja. De welbekende Shein shoplogs die worden misschien ook wel een beetje saai. Dus wij hebben er eigenlijk een beetje een vleugje aan toegevoegd. Ja. We hebben onze laptop zwart-wit. In het zwart-wit en in een andere taal gezet. Ik heb hem op Italiaans gezet. Ja, ik ben het Frans. Dat had ik wel een beetje dames, heren. Want ik had hem eerst op het Russisch en toen dacht ik, oké, wat de fuck. Het was verschrikkelijk. Ja. Echt, het was onmogelijk om hier iets leuks uit te zoeken. Op een gegeven moment wist ik niet eens meer om welk item het ging. Nee, ik ook niet. Verschrikkelijk. Ja, we hebben dus... Eigenlijk soort kleurenblind geshopt. Ja. Andere taal gezet, want anders kon je natuurlijk de kleuren lezen. Want het staat bijvoorbeeld rood of groen of weet ik het allemaal. Ja, geen idee wat hier dus in gaat zitten. Nee, ik ben echt zo... Ik weet ook sowieso niet meer echt wat ik heb besteld. Nee, ik ook niet. Dus we moeten echt... Misschien als ik het zie, weet ik het weer, maar... Ja, ik weet dat ik een paar tops en broek... Ja, topjes inderdaad. Ja. Volgens mij heb ik zelfs nog een glitterjurk. Nee. Dacht, fuck it. Ja, echt? Ja, ik durf het niet. Volgens mij wel. Oh, ja. Heb je nou zin in deze video? Vergeet dan zeker niet een blauw duimpje omhoog te geven. Vergeet natuurlijk ook niet te supporten door op mijn YouTube kanaal te abonneren. En vergeet dan zeker niet te volgen op Instagram als je nog meer van ons wil zien. Ook heb ik natuurlijk de kortingscode waar jullie allemaal van komen. Hè? Die staat hier in beeld. Oh ja, hier. 115 Sarah Q2 is de kortingscode. Krijg je 15% extra korting. Nou, alles is wel zo cheap. Dus nou, nog 15% korting. Hij is geldig tot 31 maart. Dus echt super lang. Dus vergeet hem zeker op te slaan in je notities. Door te sturen en lekker te gebruiken. Laten we maar die doos gaan openen. Want ik kan niet wachten. Schaar. Oh. Oh my god. Wat de fuck. Oh ja. Ik heb ook heel veel van die leren. Oh ja. Leren, ik wilde dat. Mm-hmm. Oh my god, ja, dit heb ik besteld. Wat is dit? Ja, ik weet het gewoon allemaal niet. Oh nee. Dit heb ik wel besteld. Van die clipje. Oh, spons. Oh my god. Deze kleuren. Huh? Hakken. Wat is dit? Hakken, denk ik. Nee. What the fuck? Wat is dit? Nee, joh. Nee. Ik zie hier ook niet roze. Ik weet niet. Oké, laten we gewoon alles op een hoop gooien. En pakken, want ik ben echt een zipje hoor. Ja, oké. Okay. Ze zitten echt heel veel kleur. Ja. Ik weet niet. S-tipjes zie je. Waar helemaal misgezet. Oké, okay, ja. Ook. Ja, wat is dit? Dit is een broek? Nee! Ja, doe even. Ja, deze is al leuk! Ik weet nog dat ik deze heb besteld. Dit is dus een broek. Ik dacht, dit is echt vet leuk, want dit zie je de laatste tijd heel veel met spijkerstof. Toch? Dat je allemaal die kleuren. Maar ik weet niet waar. Het lijkt wel een clownsbroek. Nou, misschien. Nee. Ja, misschien als je het heel goed kan stylen. Wat dacht je welke kleur het was? Ja, gewoon spijker. Ik wist ook niet dat het. Ik dacht dat het een spijkerbroek was. Je ziet toch heel vaak van die spijkerbroeken met allemaal van die kleuren en zo. Ja. Ik dacht dat was fucking gaaf. Gewoon blauw. En ja, wat vind je van deze kleur? Ja, nee. Nee. Sorry. Nou, dit is een goed begin. Ja. Kan alleen maar slechter worden. Nou. Dit is een broek. Geweldig. Mensen die deze stijl hebben, ja. Die kunnen dit wel rocken of zo. Maar ja. Nou, Saar, ik vind echt niet dat hij hier verkeerd staat. Het is alleen niet je stijl. Nee, dat is het. Je ziet gewoon dat je dit niet aantrekt. Nee. Maar hij zit op zich prima qua maat. Maar ja, ik had hem leuk gevonden als het in een spijkerstof was, met spijkers. Ja, je kon het gewoon niet zien in dat zwart-wit. Nee, ik weet niet. De site was dit gewoon een wit vlak met een grijs vlak en een donkerder grijs vlak. Nou, ik weet denk ik, dit heb ik denk ik besteld. Want ik had een jurkje besteld. Ja. Zo'n satijnen. Oh. Alleen hij is dus groen. Wat nou, dat vind ik wel mooi. Ja, ik vind het echt wel... Dit valt nog wel mee. Maar hij moet wel echt gestreken worden. Ja, maar wel mooi. Zo, deze is wel leuk. Deze alleen echt... hij moet echt even gestreken worden. En hij heeft van die schouderpunnetjes. Maar het is wel echt een leuk kleurtje. Ja, oprecht. Wat had je verwacht? Ja, ik hoopte zwart of zoiets. Ik heb van alles gehoopt dat het zwart was. Ja. Dan zou het altijd wel goed zijn. Maar het vond... Zoals je ziet, ik ben helemaal zwart. Black. Dus ik hou van zwart. Ja.
Ja, maar, deze is goed gekeurd. Deze is helemaal leuk. Ja, vind ik ook. Leuk meid. Hey! Eerst item is gelukt. Ja. Bij jou. Haar. Zo mooi. Maar ja. Nou jongens, je hoort het al. Van de achterkant is hij nog oké, maar de voorkant is wel een beetje kort. Maar hij is wel heel mooi. Hij is en echt... moet wel even gestreken worden. Ja. Ook. Maar hij staat zo mooi bij haar. Echt love it. Ja. Jammer dan, hè? Ja. Kort is. Ik denk dat ik dit heb besteld. Volgens mij is het een joggingspak. Ja, deze kleur, ja, ik wist het niet. Dat ik vind dit oprecht niet heel stom. Nee, als joggingspak is deze kleur niet storen. Oh, huh? Er zit een BH, een sport-BH bij. Het is echt een hele set. Nice. Ik vind de kleur wel echt heel leuk eigenlijk. Ik ook. Dus, we hebben dit. En jij bent ook lekker bruin, dus hier staat het echt geweldig bij. Het staat wel leuk. Saar, deze is top hoor. En een vest. Helemaal leuk. Ja, dit is toch is wel lekker zacht hoor. Je schoenen. Oh, heel lekker. Ja, ik dacht een joggingspak. Dat maakt niet uit in welke kleur dat is. Dat kan altijd goed. Ja, geel of ja. Oranje, maar dit is echt helemaal leuk. En een broek. Nou, nu nog kijken hoe het zit, want misschien zit het echt voor een meter. Maar dit is een goed ding hoor. Alles hebben we in maat M allemaal getaald. Ja. Nou, dit is echt wel top. Dit vind ik al heel leuk. Die broek zit ook echt top. Nou, toch een broek die past bij Shine. En dan een vest erop. Dat is ook altijd Chili Willy. Dan heb ik er toch nog een beetje fancy bij als postbezorger aanloopt. Nee, ik vind het helemaal leuk. Dit is echt leuk. Is echt top. Die broek is ook top. Ja, hij is echt perfect met maat. Hij zit hier ook echt lekker. Hij zit echt alsof ik gewoon niks aan heb. Zo zit hij echt wel. Ja, dat vind ik heel leuk. Groen. Ja, ik vind groen wel leuk. Ja, ik ook. Ik heb ook zo'n hele grote groene broek. Geweldig. Maar wist je dat die groen zou zijn? Nee. Het was een jurkje, volgens mij. Oh, een truijer. Het is een jurk. Oh, een truijer. Dat is wel leuk. Dit is... Nou, sorry, maar dit is gewoon hartstikke leuk. Nee. Dit gaat hartstikke goed. Ja, het gaat heel goed. Alleen, ik weet niet of die te kort is. Ja, hij is wel heel kort. Misschien met een broekje eronder. Ja, en met van die hoge laarzen. Kijk dan, dit is gewoon helemaal leuk. Heel leuk, maar zo kort. Ja, of je trekt er gewoon een beetje aan. Ja. Nou, ik ga hem zo even passen. Ja. Ik vind dit echt leuk, want het is echt gewoon een soort cadeautje. Ja, het is echt zo, want je weet echt niet wat je krijgt. Je weet het gewoon niet meer. Nou, dit was dus dat jurkje. Alleen daar is hij echt way too kort voor. Kijk. Ja, dat is echt veel te kort. Maar ik prop hem gewoon in mijn broek en dan is hij gewoon helemaal goed. Ja. En dit is ook een maat M. Dus ik vind de kleur echt amazing. Hoe leuk. Als je deze wel een jurkje wil, dan zou ik adviseren om hem 2 maatjes groter te besteden. Ja. Ik denk dat ik dit dan heb. Oh nee, dit heb jij besteld, denk ik. Of ik weet het niet. Dit heb ik besteld, denk ik. Ja, als jasje, maar... Huh? Ik weet niet waar het fout is. Het is een poncho. Nee! Huh? Is het nou een poncho? Waar zijn de mouwen? Het is een poncho. Maar wacht even, waar is dan dit voor? Ja, ik dacht, volgens mij is het gewoon, ik dacht het is gewoon zo'n leuk jasje, maar op de foto zag het er echt fucking leuk uit. Ik denk dat dit zo'n ding is die je gewoon even aan moet doen. Ja, hij is wel leuk hoor. Ja, misschien... Je moet hem gewoon even aan, kijken hoe die valt. Alleen, dat vond ik ook van dat zwart-wit. Sommige foto's werden een soort, ik zag het op een gegeven moment niet meer. Nou, ik heb nog nooit zo'n mislukt item aangehad. Ik ga zo stuk. Wat is dit? We snappen ook gewoon niet wat we hiermee moeten doen. Sar, ik denk dat ik het weet. Wat dan? Je moet met die linten. Ja, het is een blijvend poncho, maar het ziet er wel iets beter uit nu. Zo is die wel bedoeld, denk ik. Ik vind hem oprecht niet leuk. Het is eigenlijk gewoon een jasje met beide mouwen. Ja. Van de achterkant ziet het er heel leuk uit. Nee, het is niet afschuwelijk. Nee. Het is minder erg als dat het... Oh! Als ik hem er zo van dichtbij zie, stom, hoor. Is het echt wel een soort kimono-achtig ding. Ik denk, ik ga dit pakken, want ik denk dat dit iets van jou is, maar ik moet gewoon even kijken wat dit is. Stippen. Ja, dit heb jij besteld, 1000%. Oké. Hier. Ja, ik heb echt geen idee dat ik dit heb besteld. Ik dacht misschien een leuke... Huh? Jezus! Wat is dit voor... Huh? Heb jij dit besteld? Ik dacht misschien een leuk jurkje voor de herfst. Eerlijk, ik vind hem op misschien als hij staat, als ik hem aandoe. Ik hou wel van lange jurken. Ja, het kan heel leuk zijn. Ja, met een leuk leren jasje. Maar hij is wel heel lang. Nou, misschien zit het hartstikke leuk. Wel leuk voor de lente. Wist je dat hij... Ik zeg leuk voor de herfst.
Het is nog lang in herfst. Ik wil het even met de kleur in. Maar dit is de jurk. Hij is best wel lang, maar hij komt echt gewoon tot mijn... Maar ik vind hem op zich best wel leuk. Ja. Oh, kijk. Ik denk dat het wel leuk kan zijn voor de rent of zo. En dan gewoon een beetje stoer maken met Dr. Martens eronder of zo. Vind je dat leuk? Ik vind hem echt heel leuk. Nou, de maat is in ieder geval best wel goed. Nou, de lange jurken zijn wel weer een beetje in. Ja. Ik vind het heel leuk. Ja. Vooral met echt een goede boot. Ja. En zo lekker, je kan er een large jasje opnemen. Next! Ja, wat ik weet, ik zie hier iets goed. Ik heb zo'n leren... Ik wilde dus heel graag Sarah hebben zo'n ding. Ik vind die geweldig. Ja, hij is echt... Hoe heet zoiets? Een gilet. Ja. Maar, ja, ik wilde dat zo graag. Ik dacht, ik laat het niet aan het toeval over. Ik bestel er gewoon meerdere. Ja. En dan moet er sowieso wel een zwarte en een goede tussen zitten. Geweldig. Ja. Lijkt deze op welke jij hebt? Ja, heel erg. Ja, dit is echt dit is ook leuk over die groene jurk. Ja. Ik vind dat heel leuk over een jurk. Nou, gewoon zo eentje. Die zijn gewoon altijd goed. Die kun je ook echt alles over een trui heen. Over alles. Over een jurkje. Over zo'n, over dat groene. Ja, dit ding. Dat bedoel ik. Nou jongens, er is ze hoor. Daar is ze. Ja, ik vind deze echt fucking leuk. Ja. Kan overal op. Ja, ik vind dat echt heel leuk op zo'n fel kleurtje. Ja, toch? Maar ook met een blouse of zo. Ja. Nou, leuk meid. Maar zal ik dan meteen ook die andere pakken? Ja. Wat ik weet. Die lijkt wel veel groter. Ik weet het even niet meer. Oh! Leuk, met bont erin. Zo, ik kom gewoon begrijpen hoe je rijdt. Zo! Nou, voor ieder geval de vissenmarkt. Moet je rijden. Heb jij dit besteld? Ja, dat heb ik besteld. Leuk! Nou. Ik kan me dat, ik weet wel dat ik het heb besteld. Ik was alleen echt helemaal vergeten. Maar deze jas heb ik ook. Ja, joh, heel leuk. Ik hoor gewoon jou in de video. Heel leuk. Hij ziet er best wel gewoon oké uit. En hij is heel lekker zacht. Ja. Muurt alleen echt naar gewoon sardientjes. Ja. Heel leuk. Nou jongens, gaat goed. Gaat goed. Helemaal leuk. Dus dit is dat biker jasje. Nou, ik vind deze dus helemaal top. Dit is een maat M. En dit is top. Ja, hij zit echt heel leuk. Ik ga hier ding denk ik even af. Ja, dat zou wel. Maar hij zit heel mooi. Alleen moet je wel vinden spray. Ja. Ik heb hier... Leuk! Is dit van mij? Ja, denk ik. Ja, dat denk ik ook. Leuk, ja, voor in het weekend. Die is leuk. Leuk blouseje voor in het weekend. Met van die touwtjes. Ja, gewoon zo. En dan best wel open. En dan een bralet eronder. En achter heeft hij dus een soort open stuk. Leuk, ja. Dit kan ook echt overal bij. En maar dit is ook chill hiervan. Ja. Geweldig. Inderdaad, dat is elastiek. Een proefmoutje. Nou, deze is echt amazing. Ik ben blij dat hij in een goede kleur is uitgekomen. Maar ja, echt super leuk blouseje. Ik weet mouwen. Ik vind het echt leuk voor gewoon in het weekend. Of zo. Past overal. Ja, met een jasje zie je. Oh, zie je mijn BH? Ja, je ziet wel je BH. Oh, er moet een andere BH eronder aan. Maar heel leuk vind ik dit soort blousejes. Amazing. Heel leuk. Ik zie hier echt iets heel basics. Volgens mij is dit gewoon letterlijk een zwarte trui. Ja, ik denk jij. Ik heb dit niet besteld hoor. Nou, maar ik weet dit dus echt niet meer. Maar het is letterlijk gewoon een zwarte trui. Ja. Dus hier kan helemaal mis. Nou, misschien dat ik dat wel dacht toen ik deze kocht. Dat ik dacht, misschien wordt dit wel echt zo'n mega lelijke kleur. Ja. Hoppa. Hatsa. Nou jongens, dit is letterlijk gewoon een iets te kleine zwarte sweater. Ik kan er niks moois van maken. Nee. Maar hij is wel heel zacht. Ja. Nou, dat is fijn. Dit zit in een emmetje. Nou, ik weet niet of ik dit besteld heb hoor. Ja, ik denk dat ik dit besteld heb. Oeh, die is leuk. Een truitje, een soort polo-achtig trui. Ik weet dat streepje. Vind je die kleur leuk? Ja, ik vind dat een hele leuke kleur. Vind je dat ik moet het even aanzien. I love it. Nou, als die jou staat, dan... Vind je dat geen leuke kleur? Ja, ik weet het niet. Ik moet dat even aanzien, denk ik. Ik weet niet of ik dit 1, 2, 3 zou dragen. Lekker zo'n matroosje. Ja. Maar ik vind het ook wel eerder bij jou passen misschien. Ja? Maar om zo'n leren broek die je hebt, dan is dit toch fucking leuk? Ja. Ik had hem leuk gevonden als het gewoon beige kleuren waren. Ja. Maar je zag wel dat streepjes waren. Ja. Dat... Oh, die mouwen zijn een beetje te lang. Ik vind die heel leuk. Ja? Die staat je goed. Ja, vind ik echt. Vind je niet? Ik weet het niet. Nee? Ja, jij mag deze. Waarom? Ik vind dit ga ik niet dragen. Nou, dan neem ik hem maar van. Dat weet ik. Nee. Dit is niet iets wat ik zou dragen. Maar als jij hem neemt. Alright. Oh, dit is dat topje. Oh ja. Ja,
gesteld. Ik dacht van, ik doe gewoon iets basics wat altijd goed is en dan kijk ik welke kleur die maakt niet uit welke kleur. Nou, donkerblauw. Dit past gewoon echt letterlijk op alles. Op alles, gewoon no stress. Ja, altijd leuk. Ja. Nou jongens, en dit is weer een lekker basic topje, maar ook deze past gewoon overal bij. Donkerblauw. Ook hiervoor heb ik echt vakantie nodig. Nou, dat is deze. Ja, en dan heb ik hier hakken. Ik weet ook niet. Zo, jij bent gedurfd. Waarom ik... Oh ja, het zijn echt hele heftige hakken. Echt heel heftig. Oh my god. Maar dit is wel heet. Dit zie ik wel zo'n plaatje. Ik vind het best wel mooi. Best wel nice. Ja, ik zag al dat dit doorzichtig was. Ja. Ja, ik vind dit dus echt shit. Ja, ik vind het ook heel mooi. Ik vind die hak vind ik heel mooi. Ja, hij is wel lekker breed. Zo. Hij is niet dun. Dus dat is heel... Ja, ik denk dat het echt fucking mooi kan staan. Ja. Oh, ja. Vet leuk. Nice. Dit is goed gelukt. Ja. Ik vind deze ook heel leuk. Deze vind ik ook echt heel leuk. En mooi dat hij met gouden details is. Love it. Oké, ik heb de hakken aan. Dit is echt amazing. Ik vind het ook echt heel leuk met dit outfitje eigenlijk. Echt love it. Hi guys, love it. Helemaal perfecte maat ook. Maat 39 gewoon. Oh my god, hè? Heb ik nog zo'n leren ding? Nee. Nee. Ja, maar dit kan ik me echt oprecht niet herinneren dat ik er zoveel heb besteld. Ja, jij dacht gewoon... Ik heb dat misschien wel in mijn mandje gedaan. Zeker bij het onzekere, ik moet dat leren. Oh, maar die is heel... Deze wat is heel... dit voor een huge ding? Deze is heel lang. Oké. Ja, misschien is dit wel weer leuk, jij is op een jurk. You can make this work. Ik moet het even uitleggen. Hij is wel heel lang. Hij is wel heel lang hoor. Oké, dit staat niet goed op elkaar, I know. Maar het gaat even om dit lange ding. En hij is op zich wel leuk. Alleen je moet hem even goed stylen, want hij heeft een beetje lengte nodig. Dus je moet even wat een goede trui of zo eronder doen, dan is hij wel leuk. Ja, dan heb ik eigenlijk even wat kleine dingetjes. Ik had van die haarspeltjes. Dat is echt super chill als je make-up dus doet. Ja, dus ook. Echt, heb je dit ook? Ja, zulke wel. Ja, geweldig. Maar ik wist niet dat ze dus roze waren. Ik dacht gewoon zwart-wit, maar ja, roze. Nou, prim. Dan heb ik oorbel. Gaan we oorbellen. Oh, mooi. Want ik had deze, dus op oud en nieuw, maar die waren kapot gegaan. Waar die van zijn? Ja. Oh? Die zijn heel nice. Kijk hoe mooi. Maar deze zijn net iets anders, maar wel mooi. En heb ik een riem. Het is gewoon zo heen. Ik vind dat heel chill om een jurkje heen of zo. Ja. Dat is heel te groot. Kijk. Zo eentje, ja. Dit is top. Leuk man. Jee! Heb ik deze weer erbij. Zie wat. Dit wil ik even openmaken. Rijntje is dit. En deze is voor jou, denk ik. Wat? Oh ja, dit is een corset. Corset. En dit is, vind ik heel mooi onder een blazer. Oh, ik dacht dat het een of ander. Nee, sexy heel was. Mooi. Dit is zo'n nee, oprecht. Heel mooi. Dit en dan onder een blazer. Ik dacht echt even dat het even wat anders was. Ik schrok. Ik dacht, ik geef het wel aan jou. Maar nee, dit vind ik echt geweldig. En dit is gewoon leuk voor uitgaan. Vind ik heel leuk. Heel mooi. Hij ziet er echt goede kwaliteit uit of zo. Ik ben benieuwd. Heel mooi. Nice. Ook op zo'n leren broek met zo'n oversized blazer. Ja, geweldig. Leuk. Oké, dit is de corset. Ik vind hem echt heel mooi. Ik heb hem dan nu zo in mijn broek gedaan. Maar ja, I love it. This is amazing. Dan hebben we hier een blazer. Hoe top is dat gewoon zo? Een beetje casual eroverheen. Heel leuk. I love it. Ja, dit is echt top. Hier ben ik echt heel blij mee. Ik denk dat het echt mijn banger is. Ik weet niet van wie dit is. Ik denk van jou. Ja? Ja, dit is sowieso van jou. Nee, ik heb dit niet besteld. Nee, echt niet. Wat is dit? Nee. Heb ik dit besteld? Ik heb dit echt niet besteld. Ah, ik kan me niet voorstellen dat ik dit besteld. Maar er zit iets aan maar, de zijkant. Het is niet eens iets. Het is met een soort... Hier, wacht. Het zit een soort... Het heeft geen zijkant. Ik heb dit oprecht niet besteld. Ja, dan heb ik het. Maar ik had ook... Ik dacht misschien is het wel gewoon beige of zo. Nou, ja. We moeten dit even aan. Ik ga dit nooit dragen. Dat denk ik nu al. Ik ook niet. Ew. Next. Nou, dan gewoon naar het eind waarvan we denken van wie, wat, hoe, waar. Ik trek het maar gewoon even aan om het jullie te laten zien. Dit ook is deze maar vind ik niet eens de status. Hè? Ook deze vind ik niet eens lelijk. Nee? Ja, op jou staat gewoon alles, dat kan ook. Nou ja, ik zou dit niet aandoen. Nee, ik zie je ook niet dragen, nee. Dus iemand die dit wil, comment down below en ik stuur het naar je op.
leuk uit. Ja, dat ziet er heel interessant uit. Oh, dat heb ik besteld. Ik heb ook zo'n jogging lounge set besteld. Ja. Oh, chill dat die zwart is. Leuk. Wat is deze? Wat een leuk patroon. Nou, vond ik nou ook. En met zo'n broek erbij. Wat leuk zo. Nou, ik vond dit dus ook helemaal kijk de shit. Kijk hoe leuk. Patroontje. Dit is echt, maar dit is niet echt jogging hoor. Dit kun je ook gewoon aandoen in de dag. Ja, ik vind het wel heel waarschijnlijk uit. Nee, dit kan niet. Nee, dit is echt leuk. En die blouse kan sowieso altijd. Ja. Nou, dit is het huispak. En die zit echt fucking lekker. Ja. De broek is... Oh, hij staat wel heel leuk hoor. Ja, maar ja, voor, thuis maakt het echt niet uit dat hij te kort is. Alleen, ik zou dit niet buiten aantrekken. Nee, is hij is gewoon te kort. Het zit gewoon echt heel lekker. Ja. En ik weet niet of je goed het patroontje kan zien. Ja, heel leuk. Oh, dit is een glittertop. Dat heb ik besteld. Het is echt uitgaan. Zeg maar, to the max. Oh my god. Dit lijkt op dat ding van de Saar, die zo helemaal trend was. Wow, dit is mooi. Ja, zo gewoon. Heel nice. Hij is ook heel zwaar. Misschien is hij wel een beetje. Maar zo? Kijk, weet je wat ik dus heel vaak heb met Shein? Ja. Dat dit soort dingen afbreken. Ja, en dan sta je dus naakt in zo'n top. Dan ben je wel echt... Het ziet er wel heel spannend uit. Oké, ik heb het topje aan. Dit is echt amazing. Alleen ik zou het nooit durven dragen, want ik ben als de dood dat zo'n schakeltje losschiet. Wel is het echt, ja, ziek mooi. Het is wel heel leuk voor een foto. Ja, echt. Maar, het staat ook echt prachtig. Ja, het staat heel mooi. Alleen, of ik moet echt nieuwe, goede schakels kopen. Want als dit losschiet, ja, dan ben je gewoon een lul. Dan ben je gewoon echt een lul. Ik heb hier een broek. Ik denk dat dit een miskoop gaat zijn. Ja? Een broek, ja. Een broek. Ik heb nog nooit een spijkerbroekje in. Nee, ik dacht voor eens de eerste keer. Ja. Zo. Het is echt... Wat is het voor grote lap? Hij is wel heel... Welke maat is dit dan? Een M. Nou, ja. Dit moet even... Misschien is het boyfriend fit, maar... Ja, dat weet ik niet. Ik moet het even aantrekken. Ja. En anders... Maar ik dacht ook altijd dat... Dit heel erg klein valt. Ja. Shein, maar dat valt dus echt heel erg mee. Ja, ik dacht ook dat alles heel klein viel juist. Dat uit China komt. Zo. Stinkt het? Ja. Oh, ja, alles stinkt wel enorm. Dit is de broek. En die is echt... Nou, eigenlijk vind ik het wel meevallen. Wat? Hoe erg het is. Ja, alleen bij je kruis zit hij heel los. Ja, daar zit hij te los. Nou, ik vind het echt... Ik vind ook de wassing niet zo nice. Nee. Nou, dit is een... Een faal, jongens. Dit is wel een maatje M. Maar, hij is wel heel lang. Ja, hij is wel lang genoeg. Maar het valt me nog mee, hoor. Ja? Ik had hem erger verwacht. Veel erger. Zo. Hier één in een ding. Heb jij dit? Ja, die heb ik besteld. Leuk. Oh! Hij is wit. Wat leuk. Ja. Ik dacht dat die beige was. Op donker. Oh, maar dit is echt mooi. Ik vond die hals wel leuk. Heel leuk. En dit ook. Is echt, ik vind het heel leuk dat ik niet weet wat ik krijg. Ik ook. En met alles maak ik ook, denk ik, nou, want het is eigenlijk gewoon echt gewoon blind shoppen. Ja, het is echt zo. Want je ziet het echt niet. En dit is dat witte topje. Hij maakt me mega bleek, dus ik moet even op vakantie. Ja, ja. Maar eigenlijk wel leuk. Ik vind hem mooi staan. Hij sluit lekker aan. Ja. Leuke hals. Alleen even een retourtje Bora Bora. Ja. Enkeltje. Oh ja. Ja, dan hebben we nog één ding. Oh, dit heb ik ook besteld. Oh. Ja, ja, ja. Oké, dit had ik even in een hele... Die stond in een hele andere kleur. Veel donkerder op de site. Oh, echt? Ja. Oh, dit is leuk. Wat is dit? Wacht even. Het is zo'n wikkelding. Ja, zo. Heel leuk. Ja, ik dacht op een leren broek. Ja. En dan zo om je buik. Ja, dat is heel leuk. Zo. Ja, die ziet heel klein. Ja, hij ziet er wel heel kort uit. Welke maat is het ook? Ja, aantrekken. Het is wel mijn aantrekken. Dit is heel spannend. Oh, dit wordt echt heel spannend. Dat ding ook dat daar ligt. Ja. Die heeft het besteld. Misschien is die wel in de plaats van mijn tasje. Ja, ik weet niet wat er mis is gegaan. Dit is dat overslagtopje. Dit is in een M&D. Is echt vet leuk. Ja, ik vind deze heel leuk. Als je hier een bralet onder doet, wit of zwart of whatever. Helemaal nice. Dus deze is helemaal goedgekeurd. Door de keuring. Door de keuring. Oké, dat was dan alweer de video. Ik hoop dat jullie het heel erg leuk vonden. Heb je nou een ander grappig idee wat ik kan doen met een shoplog? Dus een ander gek idee. We hebben nu bijvoorbeeld kleurenblind. Ja. Eigenlijk wel zo.
geshopt. Maar heb je nog een ander leuk idee? Laat het vooral weten in de comments. En ja, vond je de video leuk? Vergeet zeker niet een blauw duimpje omhoog te geven natuurlijk. Vergeet me niet te supporten door mijn YouTube kanaal te abonneren. En wil je daar nog meer van zien? Follow ons on the gram! Yes! Heel erg bedankt voor het kijken en dan zie ik jullie snel weer. Doei doei! Doei doei!